Wat zeggen hij, hoe de woord van niet. Weet hij vroeger, toen ging hij altijd bij de auto en een bakje koffie. Lekker warm, lekker kakje erbij. Wow, dat kan niet meer. Nee. Wow, je echt wordt tevreden. Maar een kroketje, dat kan je vergeten. Maar hier op de poort en naar je rode vreten. Vroeger mooie kroketjes in. De BSD, ik ga het nooit vergeten. Vroeger mooie kroketjes in. Vroeger mooie kroketjes in. Ik weet het nog, het plein stond vol. 2 uur de dit op je checkje te bol. Het duurt wel lang, maar dan naar je ook wat. Doe aan je ogen, hoe leuk is dat? Wow, dat kan niet meer. Nee. Wow, je echt wordt tevreden. Maar een kroketje, dat kan je vergeten. Maar hier op de poort en naar je rode vreten. Vroeger kon je kroketjes in. De BSD, ik ga het nooit vergeten. Vroeger kon je kroketjes in. Vroeger kon je. Bij hier op de poort en naar je rode vreten. Vroeger kon je kroketjes eten. De BSD, ik ga het nooit vergeten. Vroeger kon je kroketjes eten. Bij hier op de poort en naar je rode vreten. Vroeger kon je kroketjes eten. De BSD, ik ga het nooit vergeten. Vroeger kon je kroketjes eten. Vroeger kon je kroketjes eten. Vroeger kon je een soepje eten. Vroeger kon je op een broodje koken. Vroeger kon je met een auto. Vroeger kon je 's nachts liggen kussen. Vroeger moest je via Antwerpen. Stil worden op de Westerschelde, zeggen de Zeeuwen. En daarmee doelen ze op de veerdiensten die aan hun laatste week zijn begonnen. De bootverbindingen zijn overbodig geworden door de bouw van de tunnel onder de Westerschelde. Die gaat komende vrijdag open.